Dan zeg je, waar ben je 43 hier? Waar ben je die bleun? Na 43 jaar werken te hebben bij Bruggelenkamp in de Westreen is het Safia voor Reense Velstra. Hij gaat met pensioen en toonsje weer zijn laatste werkdag. Reense zei zelf dat er een mooie tijd gewoon had. Ik heb mijn werk hartstikke altijd met plezier dingen. En ja, ik ben nu in de keuken begonnen en ik zit nu in het huishouden. Ik vind dit werk wat ik nu is het mooiste werk, maar ik kom overal. Reense is ooit alleenig begonnen op zijn afdeling. Alles zeggen toen nog wel wat oors uit. Ik voel ze heel stuk litzig. Ja. We hebben nu staan dat we er eerst net dat deze door. En, maar ja, in 2000 heel alles gebouwd. Ja, dan gaan we druk al je nij geven. En, ja, dan kun je dit net meer letterlijk bij gaan. De kaam dus hield hij het meer meestal bij. Reense had er de jaren heen een goede boon opbouwd met een soort van hang. Zowel collega's als bewoners zullen hem dan echt grif missen. Het is een hele gewoonte dat Reense hier is. Reense die dacht je alles voor u. Kerstbomen te plak zetten, de sneeuw vaaien, skiermeidje. En als er wat gebeuren moet, dat we denken van nou, het bureau moet dat horen kan, dan vregen we Reense. Ja, we gunnen het Reense natuurlijk van harte. En hier direct contact denk ik. En nou, ik hoop dat er een goede tijd had nog, dat ik genieten mij. Maar ja, we zullen hem gigantisch missen. Ja, want wat voor collega weer reizen? Ja, mag ik het zeggen? Ja, wel lallig wel. En ja, ik kon verder heel goed met hem opzitten. Ja, wel mooie praatjes. Dus wel, ja. We zullen hem ja, wel missen wel hier. Maar jaren eens dat we een begrip hier in Bruggelenkamp. Dus die jaren erbij. Het was kan dat er voortgaat. Ja, maar ja, ik gun hem zijn pensioen. Maar Hielendal verdwenen is er nog net. Hij had namelijk nog plan om als vrijwilliger actief te blijven. En dan ga ik nou een beetje contact doen. En ja, ik wil graag iets voor de bewoner doen. Dus dat is mijn doel, maar dat moet altijd een beetje regelen worden. Maar ja, dat zou ik hartstikke mooi vinden. Dat ik toch van gaan doen kan en ja, ben ik zelf nog een beetje bezig. Goed hè? Ja, komt helemaal goed, maar ik ben er net helemaal bij, hè? Hey, nee, ik heb nog vrijwilligerswerk.